Caroline van der Plas heeft naar aanleiding van meerdere negatieve berichten die naar haar zijn verstuurd, besloten om een eigen podcastserie te beginnen. Hierin gaat ze met haar tegenstanders in gesprek, die ze zelf gaat uitnodigen, waaronder een raadslid uit de Achterhoek. Ik wil eigenlijk gewoon een open gesprek, niet veroordelend van ja, wat maak je me nou en zo, maar gewoon een gesprek van waarom denk jij nou zo of waarom denk ik nou ergens zo over. En ik probeer eigenlijk aan het einde van die podcast, probeer ik ervoor te zorgen dat ik en mijn felste tegenstander in ieder geval één raakvlak hebben gevonden. Meer zou mooi zijn. Een van de personen waar Van der Plas graag mee in gesprek wil gaan is Paul Wallerbos. Dit naar aanleiding van een tweet die het raadslid uit Oost-Gelre heeft verstuurd, waarin hij reageert op een uitspraak over de stikstofcrisis die het BBB-kamerlid deed in de Volkskrant. Ze geeft daarbij aan dat er misschien ook gekeken moet worden naar het bevolkingsaantal. Dan probeer je voor te doen alsof het stikstofprobleem hier in Nederland veroorzaakt wordt door te veel mensen. Maar dat is bij lange na niet zo. Het stikstofprobleem wordt veroorzaakt door veel te veel intensief gehouden dieren. En dan vind ik dat je daar als raadslid wat van moet zeggen. En ik heb een krachtterm gebruikt en ik heb erover zitten nadenken of ik daar spijt van moet hebben, maar ik heb er geen spijt van. Nee. Ik heb hem geblokkeerd of ik op de negeerstand, want er zit zoveel agressie eigenlijk in, negativiteit, en ik kies ervoor om daar gewoon niet meer mee bezig te houden. Maar dat wil niet zeggen dat ik niet met hem in gesprek wil, want dat wil ik zeker. Ook Wallerbos staat open voor een gesprek met Van der Plas, maar heeft wel een voorwaarde. Als dat open gesprekken zijn en als daar ook bij wijze van spreken iemand bij gaat zitten die dan ook gaat checken wat er aan beide kanten verteld wordt en of dat wetenschappelijk onderbouwd is. En als dat op die manier gaat gebeuren, nou, dan ga ik graag met haar een keer in gesprek. Ik ben helemaal niet bang voor kritiek. Mensen mogen alles tegen mij zeggen. En ik reik de hand uit eigenlijk met de podcastserie. En ik hoop dat heel veel van die mensen daaraan mee willen werken.